Vrienden, het zijn zware tijden voor de grachtengordelaars. Ja, ja, want de hele affaire met de Matthijs, die krijgen we maar niet uit de publiciteit. En ja, jullie weten het, grachtengordel, hè? Hoofdkantoor zit in Amsterdam, ja. En dan zijn er nog groepjes mensen die zitten in filialen om de stad heen. Die willen er ook graag bij horen. En de gordel, die staat ervoor dat we de rest van Nederland, hè, dat zijn jullie en ik, zij gaan ons vertellen wat we leuk moeten vinden, wat we lekker moeten vinden, wat we moeten lezen, hoe we moeten leven, wat er wel kan en wat er niet kan in het leven en wat er deugt en niet deugt. Allemaal dat, al die meningen en levenslessen, die krijgen we toegeworpen. Ja, met de nodige dédain en met de nodige capsones en arrogantie, die krijgen we allemaal uit de grachtengordel toegeworpen. Nou, in ieder geval, vrienden. Die hele club, die hebben allereerst hebben ze een broedermoord gepleegd met de Volkskrant ten opzichte van de Matthijs. Want de Matthijs was natuurlijk en is eigenlijk nog een beetje hun voorman. Ja, want de Matthijs die kon ook graag mededelen hoe het allemaal moest in het leven en wat er allemaal niet kon en wel kon. Nou, en hun voorman, ja, die werd dus aangevallen door hun eigen clubblad. Want dat is dan de Volkskrant en Parool, de NRC. En die viel hem aan. Nou, dat was al één. Maar nu zien wij dat alle mensen die allemaal betrokken zijn geweest bij De Wereld Draait Door, die er altijd als vaste gast kwamen, hè? Ja, en dan noemen ze nu natuurlijk die Claudia de Breij en hoe heet die Mark-Marie Huibrechts. Maar dat zijn er maar een paar. Het zijn er tientallen aan artiesten, acteurs, zangers, muzikanten, columnisten, schrijvers. Die kwamen allemaal constant langs. En die schurkten allemaal lekker tegen de macht en de invloed van de Matthijs aan. En oh jee, joh, de Matthijs was zo geweldig. Nou goed, en nu zit de Matthijs in tegenwind. Ja, en wie horen wij? We horen niemand uit de gordel. Geen gordelaar die iets zegt over de Matthijs. Oh, zo bang voor de publieke opinie. Van, oh, zo bang voor hun eigen carrièretje. En laf, houden ze hun mondje dicht. En sta niet op voor de Matthijs nu. Gewoon, sta voor hem op. Weet je, ga voor hem staan. Bescherm de Matthijs. Dat zou je moeten doen. Maar nee, dat doen we dus niet. In de gordel, het is ook zo'n secte ook, weet je wel, zo met slechte mensen. Want dat blijkt nu gewoon. Want wat is een vriendschap waard op de gordel? Vrienden, dat blijkt nu. Je kan beter maar zorgen dat je daar een parachute draagt. Of een matras bij je hebt, of een valhelm op. Want ze laten je, hup, zo vallen daar. Tjop. Hoppakee, daar zijn ze geoefend in. Bij de gordel. Al die vriendschappen, het is allemaal fake. En het is allemaal nep. En dat weet nu ook de Matthijs.